Peter Kuipers. Dus er is wel degelijk een verbinding, een samenwerking tussen Sanicole en deze B17. En hier komt dan op, zijn motoren zogezegd in brand. Nee, dit is rook, dames en heren, speciaal ter ere van alle vrijwilligers die zich inzetten om dit vliegtuig luchtwaardig te houden. Maar ook vooral ter ere van alle bemanningsleden die het leven hebben gelaten tijdens de Wereldoorlog 2 bij het opereren van deze B17 bommenwerper. Mooi eerbetoon van Sally B. En hier gaan we, ik ga zo dadelijk het luchtruim aan Captain Theo voor de solo demonstratie van de Deense F-16. A reminder of the past and hope for the future. Ladies and gentlemen, a beautiful heritage flight.